Goeie. Goedemorgen. Wat had jou in de arm? Een supplank. Oh, Ja, ga je even voor het west? ja, even heen en weer op de Franse Veert. Leg je de route in, hè? Even heen en terug, even proberen. En naar het beeldhoeken. Ja, even proberen hoe het is met dit weer. Ja, want vertel eens, hoe gaat dat? Nee, ja, gewoon, je gaat op de plank staan en dan ga je peddelen. Dus, en dan is het mooi rustig. Niemand komt je tegen. Dus dat is lekker. En doe je dat al lang? Nou, een jaar. Ja. En we wonen hier dus heel mooi dichtbij. Even het water op. Dus ja, En na je hobby eigenlijk? eigenlijk wel. Ja, klopt. Ja. Het is nou helemaal hot, hè? Ja, dus is het voor. Iedereen is aan het suppen. Ja, Ja. want hoe bij jou mij begon dan? Ik kreeg een supplank op mijn verjaardag. Dus, en toen ging ik suppen en toen waren er meer mensen in de buurt. En dan ga je ze in een groepje suppen. En dan, nou, dat is leuk. Mooi bezig zijn en buiten zijn. En vooral in deze coronatijd is het natuurlijk wel lekker. Ja, dan heb je lekker de eigen ronde Ja, natuurlijk. klopt. Helemaal. Ja. Ja. En wat Ja. vind je zo leuk hoor? Het buiten zijn. En de rust. En ja, het kan eigenlijk overal. Als je water hebt. Hè. Dit is een oppompbare plank. Dus die kan je ook zo meenemen. En ga je dat dan al jezelf onleert of ga je lessen volgen? Ik heb even wat YouTube filmpjes bekeken. En dan kan je al een heel eind. Ja. Is het zwier? Nee. Nee hoor. Aan de tegenwind merk je wel, maar gewoon is het niet zwaar. Nee, helemaal niet hoor. Ze zeggen ook wel dat het heel blessure ongevoelig is. Dat eigenlijk iedereen het kan als je een beetje balans kunt houden. En wat denk je onderwijs nou hoor? Eigenlijk aan niks. Nee, dat is juist wel lekker. Dus het is heel ontspannend. Het is heel, ja, dat is wel heel prettig. En van waar ging jou die supplank nou eigenlijk krijgen? Van onze kinderen. Ja, op mijn verjaardag. Dus moeders moesten suppen. Ja, wat een mooi cadeautje. Nee, maar nee, ik vind het echt leuk. Ja, leuke sport. Nou, zo klaar hè?